Goed, het volgende proefje. De titel van het proefje is water verwarmen. De onderzoeksvraag is, duurt het nou 2 keer zo lang om 2 keer zoveel water te verwarmen? Wat hebben we nodig? Een brander, een driepoot, 2 maatbekertjes met water. Eentje gevuld 100 milliliter, de ander gevuld tot 200 milliliter. En een klokje. Daar gaat het. Ik zet zo meteen de 100 milliliter beker erop. Als die gaat koken, zet ik de temperatuur stil. Daarna zet ik de 200 milliliter beker erop. En als die gaat koken, zet ik de temperatuur stil. De vraag is, duurt het nou 2 keer zo lang om 2 keer zoveel water te vormen? Stoppotje erbij pakken. Daar gaat hij. Ik ga ondertussen even lokaal schoonvegen, want het zal toch zeker een minuutje duren. Daar zet ik wel even het proefje voor stil. Daar gaat de helikopter landen. Dat is toch slecht te zien, hè? En de politieauto komt erbij. Twee minuten. Nou horen we het ook echt. Stop. 2 minuten 10. Nou hoor ik hem ook echt pruttelen. Schrijf ik even op. 100 milliliter. 2 minuten 10. Nu gaan we de 200 milliliter doen. Even de stopwatch even op stil op 0 zetten. Daar gaat hij. En de vraag is, duurt het 2 keer zo lang? Nou, ga ik even 4 minuten mijn lokaal vegen. Twee minuten 10. Hij is nog niet aan het koken. Nou hoor ik hem. 4 minuten 20. Nou, ik laat hem maar even koken. Net hadden we 100 milliliter, deed hij 210 over. De 200 milliliter, daar deed hij 4 minuten 20 over. Nou. Dat is wel heel mooi, het dubbele. Dus het duurt inderdaad 2 keer zo lang om 2 keer zoveel water te koken. Dat was het.